Hallo lieve studenten-tv-kijkers. We zijn vandaag bij StukaFest, het Studentenkamerfestival. We zijn in de Amsterdamse editie. Dat is een van de 15 plaatsen waar het plaatsvindt. Je hebt in Amsterdam 20 studentenkamers die beschikbaar worden gesteld. Met 3 rondes waar je naartoe kan gaan. Je kan kiezen uit cabaret, uit toneel, uit dans, uit literaire voorlezingen, uit muziek. Voor ieder wat wils. En wij gaan ook bij 3 studentenkamers een kijkje nemen. Let's go! Ronde 1. We gaan naar Marijn Klaas. Hij is toneelspeler. En het enige wat ik weet is dat het iets met een drag queen is. Dus dat belooft wat. Ik ben benieuwd. Beep, beep, said the nurse to the doctor one day. There's a drag queen, an emergency, and I just want to say. Waar ik het heel graag wil dat het over gaat is een onbereikbare liefde. En in hoeverre dat je jezelf aanpast daarvoor of hoeverre je daarvoor vecht. En alle angsten en gedachtegangen en zelfvertrouwen kwesties daarbij komen kijken. Nou, wat vonden jullie van de voorstelling? Best wel intiem. Er kwam echt heel veel in samen, leek het. Inderdaad, van coming of age en struggles met identiteit. Ronde 2. We zijn op de Herengracht en we gaan nu naar Vera Mulder kijken. Zij is correspondent vooroordelen bij De Correspondent. En ik ben benieuwd, dit is wel iets zwaarder onderwerp dan daarnet. Maar ja, variatie is ook goed voor de mens. Yes! Kijken in hoeverre je het begrip rechtvaardigheid kan strekken. Of dat één op één is, of dat dat voor een groep kan zijn, of voor slachtoffers, of juist voor vermoedelijke daders. En dat is volgens mij een discussie die nooit ophoudt, dus het liep ook een beetje uit. Interessant wel. Ik vond het interessant, ik ben zelf ook journalist, dus zij is ook journalist, dus dan is het wel grappig om te horen hoe zij daarover denkt. Goed onderwerp ook wel, denk ik. Ja, ze wist gewoon heel veel kennis, dus iedereen weet wel vaag wat er werd gesproken en je weet wel iets van O.J. Simpson, maar ik wist niet precies al die feiten en dat was goed, dat weer een keer. Ronde 3 dus, we zijn midden in de Jordaan en het is tijd om dansje te doen. We zijn bij het studentenhuis van Langs volgens mij, zoiets hoorde ik. En er is een band die heet Bunch and Breakout. En ze omschrijft zichzelf als country and roll. Je hoort het al. Het is een hele hillbilly muziek. Dus let's go! We zijn nu in het dispuuthuis De Lely. Wij zijn in dispuut van Langs, de studentenvereniging Amsterdam. En ik heb afgelopen week te horen gekregen dat wij mee zouden doen aan het StukaFest. En waar opeens allemaal mensen hier zouden komen, opeens een band zou spelen. En ja, het leek mij wel leuk. Superleuk, wel een beetje gek dat het 2 ervan niet in de studentenkamer zijn, aangezien het Studentenkamerfestival heet. Maar dan mag de pret niet drukken. We gaan nu naar de laatste ronde, ronde 4, eindronde, de final, op naar de Sugar. En we wensen jullie een hele fijne avond. Houdoe!